Wat is het toch schoen, dat hij nog altijd in Limburg woont. Ik wil dich niet kwijt, ik blijf bij altijd, hij is het zo ver. Het nieuwe liedje van Frans Teunis, Wat is het toch schoon? Opgenomen in Herten. En geschreven door Tom Balendonk en Olaf Simons. En daar zijn we bij TV11 best wel een beetje trots op, want Frans Teunis, wem kent dem nu niet? Hey Jijn! Hoe is dat feestje? Dit jaar viert er zijn 50-jarig artiestenjubileum met een schoon feestje in Maastricht. Ja, ik heb een heel groot feest op zondag 26 juli op de Kesselskade in Maastricht. Vanaf 2 uur 's middags gaan we mijn 50-jarig artiestenjubileum vieren. Dus de mee is weer. Eigenlijk in 1964, 65 tot tussenin. Toen ben ik als jongske begonnen met het orkestje de Jaguars. En toen word ik drummer en dan mocht ik een beetje zingen. En toen is het eigenlijk allemaal begonnen. Nu heb ik nog hier bekende bands in Limburg gespeeld, bij Opus en bij de Sharons. Voor de lui van mijn leeftijd, 69, Frans Teunis. En daarna ben ik eigenlijk op Limburgs overgegaan. Toen ben ik bij de Straatzangers gekomen. Daar zong ik een paar sololiedjes. En vanuit de Straatzangers hebben we zelf de groep de Nachtgraven opgericht. Dat is het zal zien geweest in 1986 zo gaat. Totdat natuurlijk in 96 de grote doorbraak kwam met Schengen aan de Gang. 23 weken lang in de Megatop 100 staan. Hoogste notering op nummertje 4. Ja, en dan is het hek natuurlijk van de Dam, Olaf. Hij schenkt hier op de Gang. En dat doen we nu nog, ieder weekend. Ergens in Limburg of in België staan er nog altijd Schengen aan de Gang te vertolken. Van eerste tot de Moeka heen. Overal ben ik te pay. Royke Sellers niet te vergeten. Ja, dit is een jong die ligt me aan mijn hart. Maar dan heb ik nog een goede kameraad, een hele goede kameraad. Dat is mijn Big Benny. En daar ben ik bijzonder trots op dat die 2 jongens als een obade komen brengen om Frans Teunis. Die heb ik meteen spontaan gezegd, Frans, voorzien daarbij aanwezig. En het is gewoon leuk. Heel leuk. Die collega's die toch de neer hebben gezet. Want gans Limburg lult, of gans Nederland lult Limburg. Zeg dat goed of niet? Ik blijf altijd Limburgs lullen. Ja, het is de bedoeling dat ik eigenlijk een keer ga terugdoen voor de mensen. Al die 50 jaar of dan de tijd van de Nachtgraven, zeer zeker. Altijd binnen mogen komen. En daar wil ik een feestje voor geven. Dan is wat ze daar bij mij moeten doen. Ze kregen een pakket van 17, 18 artiesten en bands. Wie is in spits, undercover niet te vergeten. En we maken er gewoon een goed feest van. Het enige is geen entree. Alleen de drank moeten de lui betalen. En voor de rest kregen ze een schitterend programma met Nederlandstalige en Limburgstalige artiesten. Op zondag 26 juli vanaf 2 uur, en je moet zeker om 2 uur daar zien, tot en met 10 uur 's avonds non-stop een artiestenprogramma van de beste artiesten wat ze er maar kunnen zindenken. Op de Kesselskade in Maastricht, dat is bij de rederij Stippo. Hey, is het te doen, is alles te doen, dus Limburg is schoen.